Ja, jij hebt kinderen, hè? Ja. Ja. Hoeveel ook alweer? 2. Ja. En los van hun namen, die hoeven we niet te weten. Maar weet je nog wel hoe oud ze zijn? Ja, Jelle die is net 18 geworden en Auke die is 15, bijna 16. Dus die zitten, nou ja, zeg maar half een beetje uit de puberteit, maar volop in de puberteit. En, ja. Want hier, jij mag hem straks mee naar huis nemen, ligt het enige echte, eerlijke puber-opvoedboek. Geschreven door Marina en Jan. En jullie hebben ook jullie pubers meegenomen. Eentje zat er al te gapen, die was geloof ik voor jou, Jan. Ja, dat zal wel. Ja, dat moet. Ja, die gaat al om 10 uur naar bed. Goed, laten we eens even beginnen om aan jullie te vragen... want we komen straks wel te spreken over alle gedoe met pubers. Wat is het moment dat je dacht, ik moet daar een boek over schrijven, Marina? Want dit kan zo niet langer. Het eeuwige taboe wat er heerst over het praten over de opvoeding van pubers. Tot hun 12e mag je overal over praten. Is niks vreemd en heb je niet gefaald. En vanaf hun puberteit schijn je het te moeten kunnen. Juist. Nou, laten we even kijken, want we hebben behalve... want dit zijn natuurlijk de 4 braafste pubers van Nederland op dit moment. Die gaan zelfs mee ter promotie van het boek van hun ouders. Maar dat er ook andere pubers zijn, dat zien we in dit filmpje. Jan, wanneer begint de ellende? Ja, eigenlijk op het moment dat je dit doet en ze in die wieg liggen, ja, dan weet je het nog niet. Maar best wel snel. Je hebt zelfs de peuterpuberteit, dus dan begint het op de 3e. Maar in principe, middelbare school houden wij aan. Dan begint het leven. Wat zijn de eerste scènes die je hebt te verdragen van puberende jongens? Dat je niet meer de baas bent. Dat is toch wel... dan is er sowieso een fysieke afstand. Want ze gaan op de fiets wat verder weg vaak of met de bus dan ze op de lagere school of basisschool gingen. Ja, het luistert niet meer, het heeft een lege batterij. Want ze hebben allemaal een mobiele telefoon, maar de batterij is altijd leeg als je ze zoekt. Ja, dan weet je het wel. Marina, hoe moeilijk zijn ze? Je hebt hele lastige, waarvan ouders zich echt afvragen wanneer het ophoudt. En je hebt dotjes. Laten we het over de lastig hebben. Want die zijn leuker, hè? Nou ja, het lijkt me dat dat boek erover gaat, namelijk hoe je ze moet opvoeden. En als ze zo lastig zijn. Wat is lastig in dit verband? Ik denk dat de meeste ouders pubers lastig gaan vinden op het moment dat ze het gevoel hebben dat ze er geen controle meer over hebben. Je bent door het hele leven van een kind heen ben je gewend dat jij het voortouw neemt, dat jij zegt wat er gaat gebeuren. En gelukkig is er een moment waarop zo'n kind zich heel natuurlijk beseft van dit kan zo niet duren. Je kunt natuurlijk niet altijd hand in hand Sesamstraat blijven kijken met je ouders. Nee. Dat moet stoppen. Goed, laten we dat dan doen aan de hand van een aantal thema's die volgens mij bij iedere puber altijd weer, in welke generatie dan ook, terugkomen. Je wilt dingen waarvan je weet, dat vinden mijn ouders niet fijn. Of je denkt, het kan me niet schelen wat mijn ouders ervan vinden, ik doe het lekker toch. Om eens wat te noemen, drinken. Bah. Ja, toch? En dan hebben we het natuurlijk over alcohol. Het komt ergens. Ik ken die namen natuurlijk weer niet uit mijn hoofd. Maar, Robert, Wouter, Bob en Pom. Ja, misschien eerst eventjes voor ons af, linksaf. Hoe oud was je toen je voor het eerst dronken was? Oei. Oh, dus zijn hersenen zijn al aangetast. 15. En jij? Dranken? Nog nooit dronken geweest. Nog nooit. Kijk, dat is ook een dijkgraafje. Ja, zeker? Heb je dat al laten checken? Klopt. Ja? Klopt zeker. Ja, ook 14, 15. 14, 15? 15. Ja. En wisten je ouders dat? Nee. Vast niet. Nee. Dat denken ze dan, hè? Tuurlijk, je ziet lodderige ogen de volgende dag. Je ruikt wel een wat zurige lucht. Dus je weet het wel. Ja, maar je wil het niet weten. Nee, maar wat doe je? Want de ouders schrikken er ook van. En coma-zuipen is bijvoorbeeld nu iets wat behoorlijk populair is. Of althans, in ieder geval in het nieuws. Hoe stel je je op? Wat doe je als ouders als je merkt dat je kinderen aan de drank raken? Technisch gezien, even wat het meest verstandige is kinderen keihard verbieden om te drinken. We hebben in Nederland de 16-jaarsgrens. Het zou fijn zijn voor de hersenen als dat 18 zou worden.
En dan weten we ook dat elk kind, elke gezonde puber gaat wel stiekem drinken. Zij zei net 15, hè? Ja. Ja, dus dat is niet helemaal gelukt. Dat Nee, tuurlijk niet. Nee, Hij moest al best lang denken. Maar dat, elke gezonde puber gaat dingen op een gegeven moment stiekem doen. En je komt daar heel vervelend. Achteraf kom je erachter. Zullen we even checken of deze pedagogische adviezen goed geland zijn? Verbieden. Helpt dat? Dus jij mag niet bier drinken. Nee, dat werkt dus niet. Het werkt niet. Nee, dat weten we ook allemaal. Maar wat moet je dus als Dus het gaat vader om of de als moeder? hoeveelheid. Ja? Ja, het gaat om de hoeveelheid. Een keer dronken worden, ja, dat hoort erbij. Ik bedoel, Ja. laten we eerlijk zijn, we moeten geen mietjes creëren. Maar het gaat om structureel te veel drinken. Nou, ik woon in een regio waar het indrinken om 8 uur begint, Friesland. Ja. En tot ze naar de kroeg gaan om 1:12 of naar de discotheek, hebben ze echt op 16-jarige leeftijd een kratje weggetikt, zoals dat heet, Juist, maar per dat persoon. indrinken gebeurt vaak. Het In kan wel in de keten, boerenschuur of schuren, wat. Maar precies. het kan ook bij jou thuis bij wijze van Nee, spreken. ja, dat kan. Maar daar ben je dus zelf bij. Ja. Dat gebeurt niet. Je ziet welke drank er je huis in komt. Ja, je zorgt dat dat niet gebeurt. Wordt er gewoon bij jullie aan tafel wel een biertje gedronken door de kinderen Nee. van 15 en 16? Nee. Er wordt niet gedronken Nee. gewoon? Maar ja, Onder de 16 krijgen ze het van ons niet aangeboden. Nee. Maar ze zijn allebei boven de 16. Ja, en dus dan ze mag het mogen wel. Maar ik kan mij nog een verjaardag herinneren, niet zo lang geleden, dat het bier gelimiteerd is. Ja? Maar heb je het Per wel eens- krat trouwens, we hadden het per krat over de hoeveelheden en niet per flesje. Juist. Maar er heeft niemand wel eens in de gevangenis gezeten vanwege drankmisbruik? Of, nee? Niet dat ik weet. Nog niet Nee, een drankmisbruik coma-zuiper niet, hè? tegengekomen? Niet voor drankmisbruik, maar wel voor... Ja? Waar wel voor dan? We hebben een prachtig verhaal bij ons in de familie dat het kind wat het strengste en het kortst gehouden is met alcohol, dat hij dacht dat hij dat zelf kon oplossen. En die is de achtertuinen van huizen afgegaan samen met een vriendje op zoek naar flesjes bier. En hij is met lege handen gesnapt. Dat was wel heel sneu natuurlijk. Ben jij dat, Wouter? Ja. En ook met En wat lege betekende handen. dat eigenlijk? Zeg je? Moest je de cel in? Of? Ja, 1 nacht. Oké. Nou, goed. Maar dat is eigenlijk nog wel een stoer verhaal, of niet? Nou, het was waarschijnlijk minder leuk dan dat het klinkt. Maar... Niet Nee, gedronken, maar wel een nachtje in de cel. Dat vinden de meisjes nog best leuk om te horen, denk ik. Ik weet het niet eigenlijk. Nee. Ik heb Tot het niet zo. hij solliciteert bij de politie. Ja. Hij heeft gelukkig een brief van goed gedrag bij HALT gekregen. Wat vinden de kinderen Dijkgraaf als hun lastige gedrag tijdens de puberteit? Kun je daar iets van herinneren dat je in confrontatie met je ouders moest aangaan? Vaak. Vaak? Ja, eigenlijk sowieso ieder weekend. Soms werd dat donderdag. Nee, ja, regelmatig. Bij thuiskomst was dat wel... En wat waren ik de wist dat confrontaties? Waar ging het dan over? ja, vaak wel over mijn gedrag tijdens het stappen, denk ik, ja. En hoe was dat gedrag? Drank in het begin soms een beetje. En later experimenteerde ik wel met andere middelen. Drugs. Ja, heb ik wel geprobeerd, ja. In Friesland? In Friesland. Daar komt het allemaal binnen. Ja. Jan toch? Ja, Hallingen. Ja. Maar goed, zullen we dat meteen als tweede element meenemen? Hoe reageer je? Wat moet je doen als je ziet dat je puber, nou laten we zeggen, een blootje draait? Ja, dat is ook precies de reden waarom ik pas aan dit boek nu begonnen ben. Nu het geen pubers meer zijn bij mij. Ik werd er helemaal gestoord van. Want je hebt totaal geen invloed op die jongen. En je kan wel zeggen, het mag niet en je doet het niet. Maar uiteindelijk werkt dat niet, want dan doen ze het ergens anders. Dus je hoopt dat het weer een keer goed komt. En van onze generatie zei ook iedereen als we iets deden, het komt wel goed. Maar het echte verschil is dat er nu niet meer een blootje wordt gerookt, maar dat er ongelooflijk veel chemische troep wordt verkocht op de parkeerplaats bij de McDonald's. En je kan er echt je hersens volledig mee verzieken. Ja. Dus wat wij bij hem hebben gedaan is bij Pim, en Bob heeft gelukkig echt, die weet wel 100% zeker niks gebruikt. Maar hopen. Je zit wel Meer kan heel je niet braaf doen. te kijken trouwens. Ja, nee, het klopt wel. Ja. Ik kreeg het 3 keer per jaar. Als mijn rapport langskwam, dan kreeg ik al de volle lading. En de rest van het jaar was ik vrij en dan kreeg hij. Dus dat was wel Maar het is, wat je doet is manipuleren. En je probeert er toch... Ik bedoel, het zijn jongens die gewoon goed konden leren als ze hun best hadden gedaan. Je probeert het gezonde verstand, wat zich ook ontwikkelt, daar probeer je ze op aan te spreken. Maar daar kun je ik kan me even inbeelden in ouders die nu kijken en die denken, ja, ik weet ook niet zeker of mijn zoon of dochter misschien wel eens een pil slikt of cocaïne gebruikt. Wat moet je doen als Daar zijn ouder? tests voor, hè? Marina die heeft tests uitgevoerd. Moet je je kinderen gaan testen als je daarover twijfelt? Ik heb op het moment dat wij in de omgeving van een van de jongens harddrugs ontdekten,
Toen hebben we gezegd van we kunnen hier discussies over beginnen, maar ik ben geschrokken. En ik zal altijd vanuit de angst en het vooruitzicht van een kind in de goot, zal ik die gesprekken met je aangaan. Dat gaat hem echt niet worden. En we hebben toen afgesproken dat we er een objectieve graadmeter naast zouden houden. Dat waren die tests. Ja, en die testen die kan je gewoon bij de drogist halen? Die of kun je hoe doe je bestellen dat? op internet. En hebben jullie daaraan meegewerkt? Ik? Ja. Jij wel? Ja, ik En? was het... het was gelukkig negatief, dus... ik Dat is ook de reden waarom jullie eraan meegewerkt hebben. Ja. Dan hebben we dus, dat zijn allemaal tips. Ik had wel 140 tips in jullie boek, ik zal ze niet allemaal noemen. Maar er staat er eentje bij, hoofdstuk 74, zeg maar meteen. Seks, koop de condooms voor je puber. Jan. Ja, ik hoorde vandaag pas dat wij dat ook deden. Ja, sorry. Ik was best vaak weg en ik dacht, dat is een... Best vaak weg gewoon aan het werk. Ja, precies. En dus ik dacht, dat is een gekkigheidje van Marina van der Wal, want die heeft dat hoofdstuk getikt. Dus vandaag zei ik, hoe ging dat? Bij ons ging dat toch niet zo? Ja, dat ging bij ons ook zo. En volgens Pim in mega grote voorraden. Omdat we een macropasje hebben waarschijnlijk. Maar ik wist het niet, maar ik snap het wel. Ik bedoel, Dat is niet aanbod, schep de vraag. Als je als kind met 10 euro gaat stappen, dan geven die 10 euro liever uit aan een biertje dan aan condooms. En als je al die 10 euro aan condooms zou willen uitgeven, moet dat met munten in een automaat ergens bij de drogist of zo. Die heb je vaak niet. Het zijn praktische dingen waar kinderen op die leeftijd helemaal niet aan denken. Die denken, en wij kunnen dat op onze leeftijd al bijna allemaal aan deze tafel niet meer voorstellen, denken alleen maar aan seks. Dus dan ga je niet aan een condoom denken. Marina, jij gaat dus naar de apotheek. Ja? Dan koop je eerst natuurlijk een sieretje drugstest. En Ja. daarna neem je ook nog een tasje met condooms mee voor je kinderen. Ja, bij de drogist. Ja, waarom niet? Ja, weet ik niet. Frits, doe jij dat ook? Maar we hebben er even bij. Volgens mij regelen ze dat heel goed zelf. Ja, jij koopt dat soort dingen Nee, niet voor je kinderen. Nee, ik heb geen condooms voor mijn kinderen gekocht. Nee. Nee, nee. En je Ik denk dat vrouw, Marjolein, wat? dat mijn vrouw dat eerder dan gedaan zou hebben. Want dat is wat grappiger. Op een gegeven moment, ik heb 2 jongens dan. En het zijn hartstikke leuke jongens. En die zijn heel verantwoord en zo allemaal. Tuurlijk. En ik zei altijd, puberen doe maar lekker in je eigen tijd. Maar dat ze dat toch liever met hun moeder overleggen dan met hun vader. Maar ja, ik maak natuurlijk ook alles mee. Ik bedoel, op een gegeven moment vind ik het ook een hele leuke periode. Dan komen de meisjes thuis slapen en dan word ik ineens voor van alles nog wat gewaarschuwd. Van, doe je normaal, pap, en doe zus en doe zo. En je doet toch wel de badkamerdeur op slot. En dan begin je heel onnozel, hoezo? Ja. Dan komt ze misschien binnen. Ik zeg, en dan ziet ze je, pap. Ik snap het. Maar je krijgt dus allemaal waarschuwingen. En dan begint de jongste mij te waarschuwen. Let wel, Jelle is nu met zijn vriendin daar en daar. Niet dat en dat. Oké, ik zal het normaal. En dan mag je ook bijna niks meer zeggen. En dan komt er een vriendinnetje binnen en zegt, goh, heb je leuke nieuwe laarzen? Ik denk, nou, ik zal even leuk doen. Pap, doe normaal. Ik zeg, het is een leuke nieuwe laarzen. Het leek mij. Maar, dus nee, ik vind het wel een hele bijzondere periode. Ook omdat je zoveel van jezelf uit die periode herkent. En ook alles wat je uitprobeert. En natuurlijk, ze hoeven mij ook niks te vertellen, want ik weet precies hoe het werkt. Want ik heb het zelf al meegemaakt. Ik bedoel, je had het net over drank. Maar die oudste drinkt eigenlijk helemaal niet. Maar die jongste wil nog wel eens wat. Ja, dan is hij op de Schelling geweest. En dan komt hij terug en dan een hele blauwe plek op zijn rug. Ik zeg, en? Ja, gevallen met de fiets. Ja. Hoe? Nou ja, zo. Oorzaak. Ja, nou ja. Nou, dat doe ik nooit meer, zei hij. Nee, heel verstandig. Maar dat littekentje gaat nooit meer weg. Ja. Maar goed, we hebben nu even 3 elementen genoemd die regelmatig terugkomen. Je zegt bij drank gewoon streng zijn eigenlijk. Je zegt bij harddrugs moet je ook streng zijn. Maar tegelijkertijd blijf je dus een beetje voor zover aanwezig met je handen in je haar zitten als ze het wel doen. Is er wel een deel van die periode, ja. Dat je, als je het hebt, met je handen in je haar zit, zeker. Ja, maar ze luisteren niet. Nee, maar en dat betekent dus niet dat je moet zeggen, laat maar gaan. Want als je laat gaan, dan kan het wel richting groot gaan. Uiteindelijk is het doel, althans vind ik, het doel is je kinderen op een redelijk netto manier volwassen af te leveren. Ja. En op het moment dat ze 18 zijn ze voor de wet volwassen. Nou, in mijn ogen nog lang niet. Nee. Maar je wil je kinderen zo'n goed mogelijke jeugd meegeven. Daar hoort bij dat je ze in de puberteit ook gewoon als ouder blijft behandelen. En niet als beste vriend bijvoorbeeld. Ook zo'n kenmerk dat je vrienden wil zijn met je kinderen. Ja, hartstikke leuk om met die kinderen naar het voetbal te gaan. Maar je blijft wel de ouder. Ja. En dus de baas. Het is wel gelukt ook, hè, om die kinderen geen vriend van jou te laten worden. Nee, dat valt best wel mee. Ja. Marina, wat mij een probleem lijkt in de puberteit is dat kinderen zijn dan vaak ongelukkig of lijken ongelukkig. Die zijn ontevreden, al of niet met zichzelf of met de moeder. Hoe kun je erachter komen of je kind echt ongelukkig is of dat het een puberteitsverschijnsel is? Je hebt 20% van de Nederlandse pubers zegt dat ze zich regelmatig depri en somber voelen.
Maar je merkt wel, misschien herken je dat ook wel, dat je dat gigantische verschil van de ene keer kun je vreselijk hopsen met de meest vrolijke muziek. En het volgende moment zit je met tranentrekkende muziek ontzettend te huilen. Nou, dat is allemaal redelijk normaal. Maar op het moment dat je ziet dat het een hele sombere lijn is, dat een kind heel veel slaapt, zich continu terugtrekt, hele slechte cijfers gaat halen. Het is een opeenstapeling. En dan is het handig om aan de bel te trekken. Ja, jij geeft ook bij bijeenkomsten komen ouders en komen tips aan jouw vragen, geloof ik, hè? Het zit iets anders in elkaar. We hebben een subsidie gekregen, de stichting waar ik werk, om in het hele land netwerkgroepen voor ouders met pubers op te zetten, waar ouders met elkaar de mogelijkheid krijgen om het op een leuke en een luchtige manier over het opvoeden van pubers te hebben. En wat is dan het grootste probleem wat je tegenkomt? Huiswerk, bedtijden, staptijden, grenzen stellen, het huistuin- en keukenwerk. Kunnen we dat even kort met tips doorlopen? Huiswerk, dat moet je maken natuurlijk. Maar uitbesteden, onmiddellijk. Naar de huiswerkbegeleiding? Ja, zonder van je tijd. Goed, staptijden. Afspraken maken en ze daar ook aan houden. Ja, dus je moet om 1 uur thuis zijn of om 1:30. En als je niet om 1:30 thuis bent, dan? Sta ik op de dansvloer in mijn pyjama. Oeh. Ja, Dat is wel een hele zware sanctie. Dat is nog nooit gebeurd. Dat deed mijn schoonmoeder ook altijd bij mijn vrouw. Maar goed, het gaat erom op het moment dat je met elkaar afspraken maakt, dan is het heel logisch dat afspraken nagekomen worden. Als jij op dat moment als ouder zegt, ach ja, ik ben ook jong geweest, laat maar, dan leren ze nooit om zich aan afspraken te houden. En ze leren het thuis in het klein. Maar ze zullen zich later in de boze grote mensenwereld ook aan afspraken dat ben ik niet moeten helemaal gaan met je houden. eens. Als ik dat mag zeggen. Ik bedoel, ik ben een behoorlijk strenge vader. Ja? Het laatste eentje, de jongste, die was ook, had weer zo'n rare smoes waardoor het toch niet op tijd was. Nou, dat betekent gewoon de komende 3 weken niet weg. Maar aan de andere kant, je moet ze ook wel een beetje vertrouwen. Ik bedoel, met ons is het ook allemaal goed gekomen. Dus ook niet te wantrouwend, ook een beetje vertrouwen. En als je goed verhaal hebt, nou prima, dan doen we dat zo. Nou, goed verhaal is natuurlijk prima, want creativiteit moet je ook laten ontwikkelen. Maar je moet ook wel een beetje vertrouwen. En af en toe gewoon samen met ze op stap gaan. En prima. Samen op stap? Ik ga wel even doen. Ja, op de Schelling, op zelf en Harding, die weet het ook weer. En, maar ook wel eens laatst met mijn jongste en met iemand anders, met ook kinderen van die leeftijd. Dan gaan we samen met die jongens even de kroeg in. En, gewoon, dat is ook hartstikke leuk. En dan zie je ze toch ineens van de andere kant. Juist. Moeten jullie nou nog mee ter promotie van dit boek met jullie ouders naar van alles en nog wat? Of eens maar nooit meer?